kroeg is in Mexico. Dit is middag. Dit is warm. Dit is soos wat 'n Kas van der Berg gesê, die tyd sit op die nok van die dak, sy vlerke en so. As so enkele brommer was dit siesta tyd. Dis 'n kroeg, dis die kroegman hier teen die muur. Is daar 'n portret van die allergrootste bandido van alle tye. Don Pedro. Amigo. Amigo. The bigger bandido. The bigger bandido of this country. Hey! You can't do that! You can't do that. You can't. Pedro! Why not? But he's the biggest bandito. You can't do that to He's him. my friend. Your friend? He's my friend. How? Why? No one is a friend of Don Pedro. I'm a No friend one. of. I'm a friend of. No one can be a friend of Don Pedro. I'll tell you how it happened. He nearly killed me. When? He shot at us. 2 weeks ago. Yes? Yeah. Why didn't he kill you? Help my friend, Don Pedro. Let me tell you, man. All right. One day, hey, you must listen. I'll kill you again. One day, I'm a farmer. I was a farmer. I was riding on a big wagon full of manure. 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 Horse manure. Horse manure. Big wagon. Yes. Peacefully, I was riding along. Suddenly, from behind the cactus, a man, a big black horse, with a mask on his face. Don Pedro. Don Pedro. In his hand, he had a big pistol. So what do you do? Hey, he looks at me and says, "Hey, amigo, what you got under the wagon?" I said, "Don Pedro, it's a manure." Yes, the horse manure. Yeah, he showed me the pistol. He says, "Hey, my friend, you get over that wagon, eh?" Yeah. Amigo, what could I do? I had to listen to him because he had the pistol. So I got over the wagon. Don Pedro, he laughs at me. He says, "Hey." So Don Pedro says to me, "My friend, amigo, you get over that wagon, eh? What could I do?" He had a pistol. So I got off from the wagon, and Don Pedro was laughing. He says, "Hey, you eat some of that manure, eh?" Manure. I said, Pedro. He says, "You eat some of that manure." What could I do? He had the pistol. So I went to the wagon, amigo, and I ate some of that manure. What could I do? He had the pistol. So he was laughing so much. He was laughing at me. I was eating, he was laughing. I was eating, he was laughing. So much, he dropped the pistol. Yes, and? I saw my chance. I grabbed the pistol. Now, my friend, now I had the pistol. I said to Pedro, "Hey, Pedro, you get off that horse, eh?" What could he do? I had the pistol. So he got off the horse. I said, "Hey, Pedro, now you eat some of that manure, eh?" My friend, amigo, what could he do? I had the pistol. So Pedro, he goes to the wagon. He takes some of that manure.
E ita dat menyor. Because I had the pistol. So you see, amigo, Don Pedro and I, we're great friends. We had lunch together. Ik heb bij een lekker pullen, kom slief aan met mij. Oh, wat moet ik nou antwoorden? Oh, wat moet ik nou zeggen? Want ik weet, je is maar veel, maar een meisje moet een slim worden. Een meisje moet een slim worden. Langer wacht niet, oh laat mij toch niet langer verder wachten. Dus niet eens op eens niet zacht niet. Laat mij langer wachten niet. Dus niet eens op glad niet zacht niet. En dat ik niet verwacht niet. Laat mij langer wachten. De zomer bij je beter, de zomer bij je bak. Hier komt die jolly roze beer, Nederland op aarde nostalgie. Naast een denkie wat markeert. Ik zoek voor een nooi, ik zoek voor een nooi, ik zoek voor een nooi. Hier komt die jolly roze beer, Nederland op aarde nostalgie. Dat is niet een denkie wat markeert. Hij zoekt voor een nooi, zoekt voor een nooi, zoekt voor een nooi. Wat zien jullie mannen? Leer daar, jongen. Hou vol. Halten. Moeilijk om op te komen. Ja. Nee, man, zit niet verbleef er al gevecht niet. Zullen een scheidje, dus niet recht niet. Okidook. Onderweg voor het weggevecht, win ik jou, kreeg ik haar en vice versa. Ah, jullie oudjes zullen gaan of nou in mijn vecht. Echt door die buiteneinde, want die beloning is groot. Als je na om je gans en schoonheid, trots hier als gauw die door. En garde, monsieur. God. Vive la France. Wat is verkeerd? Ja. Zeg, oké, nu ja. Maak eerst een pauze, de post het refreshes. Drink ijskoud Coca-Cola. Goeie gedachte. Goeie gedachte. Jammer Helena, hè. Oh, dat ik niet gezet. Weg nou voor je dag.
julle oudjies, hulle gaan weer oor my veg. Dis fantasties, ek voel so opgewonde. Wat misschien een beetje van een smokebrei. Baie drinker, wachten. Meester, sigaret. Nou, ik zeg het meester. Toe man, sorry. Ik kan zien dat ik het geroken bestaat. Het had je niet verleden jaar op die PTK ontmoet niet. Nee man, ek mix nie by daardie feebelspul nie. Oh, ik ook niet. Dan was het zeker twee andere ouens geweest. Ja, julle oudjies, julle weet mos wat. En God. Encore! Vive la France! Don Lucretio, ek het 'n voorstel. Laat Elsina self kies. Ik secondeer algemeen aangeneem. Ik moet nou sê wie ik wil heen. Ik moet nou sê wie ik wil heen. Don Lucretio is maar mooi, hij toch Is veel. verstrooi. Maar Leon is interessant en elegant en astrant en so charmant. Wat ik liebe dich. La donna è immobile, het is niet verkeerd. Nee, zie ze zo stieven, als er niets anders bent. Starel dagelblank, maar ik is niet verleerd. Daar is nog bij, ja, voor zijn gezicht. Donna immobile, heb ik verleerd. Daar is nog bij. Dessert! Hou jullie met spullen? Trek om julle billen. Ik kan dit niet van de hardloop brengen. Stak op! Is jij nou vrij? Ja, ik is vrij. Job well done. Mag der Himmel euch vergeben, was ihr an mir Armen tut. Don Leon, so war so verachtig, jij zal gedorie waar hiervoor Koning, alweer onder vader, hier door julle grote koning, alle machten samen. Hij is machtig, hij
jolle pap. Lekker minipap. Lekker pap. Lekker pap. Hier nou jolle grote koning, alle witte kanen. Maar wie is dit? Hier? Don Lucretio. O grote koning, hoor nou my klagte. Don Leon het my gruwelijk verneuk. Eers vat hy my meisie, toe nog my pille, en hy steek my vrek. Dis voorwaar een ernstige saak, wat die met die kaart en diepste raak. Gaan arresteer die vrede dier, met nog vast en bring om hier. Ek sal die saak laat ondersoek. Kom. Bij hierdie plechtige geleentheid sal gerechtigheid geskied. Don Leon, dit is gewis dat jy laat vuil goed is. Vuil goed. Jy het 'n man se slie gebreek en hom toe bonop nog dood laat steek. En dan die kwestie van die pil. Hy dien die dood vir die stel van hulle. Verhoor. O grote koning, hoor my beer. Lucretio het my vrywillig afgegee. Ek verlaat nie, ek is verlee. Dit wemel van meisies soos vis in die see. O jou narheid. Ek het Leon lief en hy vir my. Ek sal sy snare uit hom kry. Spaar hom vir my. Don Leon, is dit waar dat jy Donna Elsina het lief gekry, dat jy vir haar wil hou, maar het met haar trou en haar onderhou. Of jy my hang en of sy my vang, die strop is om my nek, die strop is om my bek. Maar met vreugde sal ek voortaan daar. Met vreugde sal ek daar voortaan bly. Mooi so, my vriend, so praat 'n bek. So praat 'n bek. Gerechtigheid moet bly, Lucretio moet compensatie kry. Dit beteken volgens reglemente 'n nuwe blik pille en vry pepermente. Ja! Hier nou julle grote koning, al my onderdanen. Hier nou julle grote koning, al my onderdanen. Weinig maklik, weinig nicht allein, man gibt die Zauberin noch rein. Kennt mit den meinen Blick, neuen Schatz im Augenblick. Sie ist die auch auf deinen Blick, mein Herz so schön, mein Herz so frei.
trane. Heer nou julle grote koning, almal uit tesame. Hy is magtig, hy is kragtig, en hy kook vir julle pap. Eer nou julle